hartstikke leuk. Ja. Maar ik had zoiets, ja, het is eigenlijk te ver weg. Ik moet 3 kwartier rijden. En weerhoud ik me eigenlijk. Maar ja, als hij kan, heeft momenteel heel veel last van zijn knie. En ze denken al dat het versleten werk is, dus ja, en hij is bouwvakker, dus... Dat is... En het is op het moment heel slecht op de bouw. Dus ja, hij zei ook, ja, ik ga toch maar praten van ja, misschien kan ik dadelijk daar ook als hij heel goed gaat lopen, ja, dat ik daar zo ook bijvoorbeeld als klusman of iets, want ja, die wil ze best wel groot aan gaan pakken. Zeg, maar dat is fijn, hè? Dan heb je echt iets om aan te werken. Toekomstperspectief zo, dat is fijn. Ja. Geweldig. Ja, ik word dit jaar al 50, ik had zoiets van... Moet dat nu nog? Gaan we dat nog doen? Ja. En toen zei hij, ja, maar je moet dat, als je tegenwoordig moet je tot je 67 werken, Ja. dus dan kun je nog zat. Ja, ja.